naar de beste mannen. Voilà, allez, come on. XXL. Oké, opgelet. Hey, come on, let's go. Voilà. En de beste moment. En de beste directie. Oké. Voilà. XXL. Met z'n allen, ja, afgeleid. Nee, kom op. Nee, stik op de machine. Dat is de directie. Oké. Voilà. Nee, kom op. Super machine. Yes, links naar links. Allee, come on. Haha. Oké. Ik zie ze. En dan nog een andere kijk aan de dak als kriebelt, hè? Nog een andere kijk aan de dak als kriebelt. Hij moet in de staat van wachten gaan. Yes. Instappen plaats te nemen. Ja, kom on, instappen.